Goeiedag, dit is het nieuws van 7 april 2021. We beginnen uiteraard met het corona-overzicht. Landelijk is het aantal nieuwe meldingen opgelopen met 6409 en ook zijn er 336 mensen in het ziekenhuis opgenomen. En dan even over naar onze eigen regio. Volgens het RIVM zijn er 458 mensen positief getest en dat is ook, net zoals landelijk, een stijging. We gaan naar de kaart met het aantal besmettingen in uw eigen gemeente. Westland en Midden-Delfland zijn koplopers. Ons advies, ondanks bijna 3 miljoen vaccinaties, is zeer noodzakelijk. Mijd drukte, houd afstand, handen wassen. En bij klachten belt u voor een afspraak het nummer 0800-1202. Komend weekend worden 25 monumenten in Nederland geopend voor bezoekers op afspraak. Daaronder zijn ook 2 monumenten in de regio. Het Museumhuis van Meerten in Delft en het Vredespaleis in Den Haag. Mensen kunnen op de website van het deelnemende monument een tijd reserveren en moeten daarna een gratis sneltest in de buurt plannen. Met een negatief testbewijs mogen ze vervolgens naar binnen. Het is een pilot om te zien of het mogelijk is om met sneltesten musea en monumenten open te stellen voor publiek. Binnen moeten de deelnemers zich wel aan geldende coronamaatregelen houden. Zuid-Holland vraagt aan kinderen om verhalen over oorlog, waaronder de Tweede Wereldoorlog, te verzamelen en hiervan een filmpje te maken. De filmpjes kunnen tot 15 mei worden opgestuurd naar de gemeente. Het heet Verhalen om nooit te vergeten en is een project in het kader van de herdenking in mei. De provincie wilde groots vieren dat er al 75 jaar geen oorlog is in Nederland, maar de coronacrisis gooide natuurlijk roet in het eten. Afgelopen jaar laat zien hoe belangrijk het is om bij vrijheid stil te staan. Nederland is een vrij land, ook al voelt het soms niet zo door de quarantaines, lockdowns en avondklokken. Via dit project wordt toch aandacht gegeven aan 75 jaar vrijheid. Wassenaar wil de regeldruk aanpakken. Volgens de gemeente zijn er heel veel regeltjes en het is niet altijd duidelijk hoe die werken. Ook is het vaak niet bekend waar je moet zijn voor welke informatie en waar die moet worden ingeleverd. Wassenaar vraagt inwoners om te melden waar het makkelijker kan zijn en hoe dat zou kunnen werken. Dat kan ook gaan over bijvoorbeeld een vergunningsplicht voor iets waarvoor je eigenlijk geen vergunning nodig hebt. Of een moeilijk proces waarbij het aanvragen van een gehandicapte parkeerplaats. Ideeën kunnen tot 15 april worden ingeleverd bij de gemeente. Tot zover het journaal van vandaag. Heeft u nieuws voor ons of foto's en video's van bijzondere gebeurtenissen? U stuurt ze naar redactie@regionieuws.tv of via WhatsApp naar het nummer 06 1970 2510. Dank voor uw aandacht. Blijf gezond.